belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal. Volgens parlementariër voor de partij MFK, Gilbert Duran, moet er minder gereisd worden door parlementariërs. Gisteren in een vergadering van het parlement stelde Duran dat het vaak gaat om snoepreisjes die ook veel te duur zijn. Er wordt veel te veel gereisd en het nut hiervan is vaak erg beperkt, al dus Duran. Gisteren vond er in het parlement een discussie plaats over het feit dat veel parlementariërs regelmatig naar het buitenland toe reizen. Duran wil dat daar strenger op wordt gelet en dat mensen minder vaak naar het buitenland gaan en meer hun werk op Curaçao doen. Gisteren vond een vreedzame manifestatie plaats tegen geweld in de samenleving. Aanleiding is de moord op de Dominicaanse vrouw vorige week bij een snack in Montaña. Haar partner heeft zich enkele dagen later bij de politie aangegeven. De manifestanten willen aandacht voor geweld tegen vrouwen en willen dat hier een einde aan komt. Het ging om een vreedzame demonstratie met vooral mensen afkomstig uit de Dominicaanse Republiek. Milieuorganisatie Clean Air Everywhere gaat een zaak beginnen tegen de overheid. Nog voor de heropening van de raffinaderij is men bezorgd over een verhoging van de milieuschade door de raffinaderij. Parlementariër Giselle McWilliam zei gisteren in het parlement dat het goed is dat organisaties zich zorgen maken over de milieuproblematiek, maar nu moet de overheid eerst aan het werk om de raffinaderij te heropenen. Clean Air Everywhere moet de regering enige ruimte bieden, aldus McWilliam, en niet direct naar de rechter stappen. Vertegenwoordigers van de vakbonden APVO, NAPB, STSK, SAP, Doen en Straf zijn gisteren bijeengekomen met leden van de vakbonden. Het gaat om mensen die werkzaam zijn in de publieke sector. De leden zijn bezorgd over verschillende ontwikkelingen, maar de grootste vraag is wanneer de overheid stopt met de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden. Die korting is ingevoerd toen Nederland leningen gaf aan Curaçao tijdens de coronapandemie. Nu lijkt er ruimte om die korting op te heffen en de vakbonden willen weten wanneer dat gebeurt. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. FKP gaat niemand zomaar uit hun huis zetten. Dat zei directeur van Fundación Cas Popular, Arthur Kon, gisteren tijdens een presentatie in het parlement, waarbij hij werd begeleid door financieel directeur Peter Bongers. Er is een vergadering opgeroepen omdat bewoners van RIF zeggen dat FKP hen uit hun huizen wil zetten. Volgens Arthur Kon ligt de situatie anders en is er een organisatie die monumenten in RIF wil gaan managen. Maar wat er ook gebeurt, mensen die een woning hebben bij FKP kunnen niet zomaar op straat worden gezet, aldus Kon. 5 dolfijnen zijn gisteren met een vrachtvliegtuig van Curaçao vertrokken naar Saoedi-Arabië. Stichting Animal Rights had vorige week een kort geding aangespannen tegen dit vertrek. De rechter oordeelde toen dat het vertrek van de dolfijnen alleen is toegestaan als de vergunningen in orde zijn. Volgens de oprichter van Curaçao Sea Aquarium Park, Adriaan Dutch Schrier, was alles dinsdag in orde. Hij stelt dat de dolfijnen met pijn in het hart zijn uitgezwaaid door het personeel. De Nederlandse journaliste Rebecca van der Weijden heeft onderzoek gedaan naar de verschillende stichtingen die zich op Curaçao bezighouden met zwerfhonden. Het zijn er erg veel, aldus Van der Weijden, en de vraag is of ze niet beter samen kunnen werken. Van der Weijden heeft een 6-delige podcastserie over deze problematiek gemaakt. We hebben haar hierover geïnterviewd. Wie het hele interview met Van der Weijden wil zien en de eerste 2 podcasts wil afluisteren, kan naar de website van Extra of de YouTube-pagina van de krant.
Rebecca van der Weijden, welkom. Jij hebt een 6-delige podcastserie gemaakt over een Curaçao's onderwerp, de zwerfhonden. Zwerfhonden Zwendel. Er wordt zelfs in het artikel of in de podcast over zwerfhonden maffia gesproken. Het is een groot onderwerp. Op de eerste plaats, hoe ben je ertoe gekomen om je zo te verdiepen in dat onderwerp? Ik ben benaderd om in dit onderwerp te duiken. Ik ben zelf journalist en podcastmaker. En ik stort me voor de podcast in heel veel soorten verhalen. Waarbij ik voornamelijk heel erg geïnteresseerd ben in verhalen die een beetje onder de oppervlakte liggen. Dus die niet algemeen bekend zijn, maar die wel heel veel mensen aangaan. En dat is dit, bij uitstek is dit een verhaal dat daarin past. Dus ik vind het heel erg belangrijk om in ook maatschappelijk betrokken onderwerpen te duiken en daar verhalen boven water te halen. Dus ik werd benaderd om dit verhaal uit te zoeken. Ik had er in ieder geval, er zijn eigenlijk 2 verhaallijnen die lopen. Dus één van de verhaallijnen namelijk over de stichtingen op het eiland. En specifiek gezien ging het toen om het Kluivert Dog Rescue Center. Dat heb ik wel in het nieuws voorbij zien komen een aantal jaar geleden. Zoals denk ik heel veel mensen dat je het zijdelings wel hoorde bij talkshows of in het nieuws wat daar gebeurde. Maar ik heb me er nooit verder heel erg in verdiept. En toen kreeg ik de aanvraag om in dit verhaal te duiken. En toen had ik even een kort online onderzoekje gedaan van wat is er nou eigenlijk over bekend en waar gaat het nou eigenlijk over? En toen bleek dat er nog zoveel meer kanten aan zaten die ik in eerste instantie niet wist of eigenlijk nog niet had ontdekt. Dat ik op dat moment al het vermoeden had van hier schuilt nog heel veel achter. Dus hier moeten we verder induiken. En daarnaast vind ik natuurlijk het onderwerp van dierenwelzijn heel erg belangrijk. En speelt dat hier een hele grote rol. Waarbij ik ook altijd wel denk van dieren moeten niet lijden onder de acties van mensen. En dat ik me afvroeg, is dat hier het geval? Wat gebeurt hier precies? En kunnen we daar een verhaal van maken om het onderwerp ook wat meer onder de aandacht te brengen? Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.